Misschien ben je goed uitgerust, want Aladdin, nou een feestday Suriname. 43 jaar, Yusref Gomeke mee of Volvo. De ontwikkelingen, tap TV, dat we bieden baan alle de smannepen in Saramak. Alle de riders, de verschillende eenheden. Te kom ik you, san stel op no day. Tuned into SCCN. En je volgt een Facebook page. Voor Decalogisch bekeken, weet je zien. Na een Decaloog. Afgestudeerd van Decalogisch faculteit. Gespecialiseerd in de Decalogische wetenschappen. Master in Decalogie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek. En het was gisteren 43 jaar terug. Saube aba woelige periode. 43 jaar terug. Pe uben komt tot een besluit dat Suriname een democratische republiek wordt. Onafhankelijk zo. Daarvoor voorafgaand hebben we een heleboel zaken gehad. Gides Masano Saba geschiedenis van Tori. Want Hindori is een naam die je moet blijven onthouden. De manegia Heer Tori. Want nou af Tori. Want degi Atori. Sondro Hindori. Even verstaan samen met taxibedrijf in een specifieke kwestie. Die is zo. Maar is dit in Saramaka. Dat ube ab afviering voor het 43-jarige bestaan voor het Democratische Republiek Suriname. En ube abba defalé. Defilé. Per a hele meneer voor de tweede keer bij de full zodat hij hey. Antan zei vlak. Koning zit naast me. Pas op dat de boy CCB nog een actie dat go to buy. Zo. Want im kabaret taki. Mensen uit de stad. Veel bewoners van Suriname uit het buitenland, ik bedoel Surinets of geremigreerde, nee mensen uit Nederland, die ook hier waren om de festiviteiten mee te maken. Anderen waren zelf vertrokken 43 jaar terug uit Freestad Tackle-box komen te wonen, die I Love SME Suriname zo. Ja, lees haar tekening en Volvo. Maar in geberekend dat het was leuk. Want veel mensen hebben het meegemaakt. Maar de meeste maar toch Volvo Atori. Gewoon via een beeldbuis. En hoe die honden daar gewikkeld zijn op Saramaka. Dan was het toch mooi om te zien. De president. De hele meneer voor de tweede keer in full militair ornaat. Je lees haar tekening en Volvo. Suriname alsnog gefeliciteerd. Dek. En im geberekend taki de langste onder de dwergen. Ik heb het over de voorzitter voor de Nengere Praatsoep. Nationale Partij voor de Stabiliteit. Nationale Partij Suriname. Dat bedoel ik ja. Gregory Rusland. Im geberekend tak ook toe amang leggen een krant. Precies na een beeld voor Henk Aaron en Sumano Sabi na onder premier Henk Aaron Suriname tek a onafhankelijkheid. Dan past het zo dat a huidige voorzitter voor a NPS Gregory Rusland ook toe doe een woordje over zijn gebeuren, maar naar zeggen voor Gregory Rusland dat daar im daar tuurlijk nog zo kan ja nee im daar want no de want tutori etai want if we forget it tak na eigenlijk a heer Tori na a Tori voor Charles Hindori die toen bij mij kwam toen maar edepori. Maar door George Hindori, mek de man bij man set atori. Dus if je go dikkie a geschiedenis voor Suriname, dan moeten we niet vergeten dat verraad. Nee, no me grap koutakator na decalogie, we takti de nangayuja. Verraad was er sinds memre buku. Nee, sinds Fort Buku. Je kent het toch? Zo. Verraad was er ook aanwezig in Atorifu. Hindori, die stappen over van de ene kant naar de andere kant. Zo. Maar dan geberekend dat naar zeggen voor Gregory Rusland. De anno 2018 a jaar zou de nonode dat zijn mogelijke coalitiepartners
En vrienden, ano alla langa anu na vriendschap de mij taki. Vrienden en coalitiepartners die verraad plegen en alles eraan doen om aan de macht te komen in 2020. Zo. Voor wie wordt deze oddo gesneden? Ik weet het nog niet zo. Arki, luister, zie, hoor, begrijp en verstaan. De NPS is trots op het land, trots op de onafhankelijkheid en trots op de viering dat nono de na 43 jaar maar u kan tak schrijfevidentie, maar het land was in ontwikkeling en plotseling toen der tijd, nu komt u tak isabi tak bouwjaar Miranda ja, dan plotseling een militaire junta onder leiding van Desiree Delano Bouterse ben pot a regering a democratisch gekozen regering toen aan een kant, want Oesapse waren niet tevreden met wat er gebeurde met de manschappen in het leger. Bijna net zo'n situatie als wat we nu hebben. Je begrijpt wat ik bedoel toch? Manschappen in het leger ontevreden. Misschien komt er ook een coup nou. Nee, Arkisi. Luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Maar dan zeggen voor Gregory Rusland dat daar ai. Je leest haar tekening en Volvo. Tapa, dek. En dan agersleki. Goedkoop is duurkoop geworden. Nee, maar dat heb je altijd moeten weten. Dat goedkoop is duurkoop. Als iets te ver beneden de prijs is, is het dikwijls rommel. Wanneer iets te goed klinkt om waar te zijn, dan is het meestal ook niet waar. Je begrijpt toch waarom? Want ware woorden zijn niet mooi en mooie woorden zijn niet waar. Zo. Maar dat klachten, ik kom te weinig over een CLO-project. Want is dat een hele meneer voor de tweede keer. In een ontmoetingscentrum voor ezels en pardon. In een ontwikkelingscentrum aan de Eerste Rijweg. Ben je een uit inzetting. Per de man ben tak over een x-aantal osso. En alles was op beeld te zien hoe mooi die huizen waren. Ja, die huizen van meneer Hoogaard lijkt van een hele meneer voor de tweede keer ben takasani. Want hij gaf aan daar aan de Esperanceweg. Isabi, een passie abrasief, Sunny Point, Santo, dorp. We bedoel, bij een volkswoningbouwproject. Ik kom het te wanen. We arki, zie, luister, hoor, kijk, begrijp en verstaan. Volgens mij laatst hadden we al gemeld dat bloeddrukdressie kon trangen, vind je toch? Nee, daarom tegen de mensen. Maak je niet onnodig druk met bepaalde omstandigheden. Je snapt dat de ecologie altijd weer met een informatie komt toch zo, maar Arkino. Vanaf ik hier ben, is mijn bloeddruk hoog. Zo, dat zeggen die personen die in aanmerking zijn gekomen voor een huis in een volkswoningbouwproject voor CLO aan de Esperanceweg in Gaza. Nee, is geen Gaza meer. Is Santo Central, Santo dorp, we bedoel. Alhoewel er bij de registratie al aan hun was gezegd dat ze een sleutelklare woning zouden krijgen, blijkt dat helemaal niet in orde te zijn. En ook kwaliteit laat heel veel te wensen over. Bij sommige prefabwoningen vertonen de wanden en de gipsplaten nu al scheuren, maar dan hadden ze niet goed geluisterd, die hele meneer voor de tweede keer weer takasan. Want zijn er excellentie Desiree Delano Bouterse amambem takatorikba dat a aannemer pudai behaaste zo dusdanig voor klaar alasan. Je weet het nog, 100 huizen in 100 dagen, maar toen heb ik controle 107 huizen in 97 dagen zo. Maar luister, eerlijkheid. A president betak, want toef de muur ben de square one. En want toe muur ben Valentino. Dus ik heb berekend dat want toef de muur ben napuptje schuin. En anderen begonnen te vallen. Maar toen had die man die dingen weer gecorrigeerd. Zo. Maar Arki, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Terwijl Trasma ik klagen dat de gipsplaat naar de muren en vertoont scheurig. Want isap tak dape na kleigrong. If je fundering no Bundesliga. Als je fundering niet gewoon goed is, ga je een probleem krijgen. Terwijl de mensen nog niet eens daar wonen. Dat plafond is begin Valentino. Muur is begin Pretty. En na zeggen van Diana. Welke Diana? Nee, Anna Diana zei, denk ik heb het over. Diana Elias. Dat is ze 4 maanden geleden samen met
met haar partner ingetrokken in dat huis en ze heeft meer dan 8000 SRD al uitgegeven, terwijl ze 2300 maandelijks moet aflossen. Zo. Dus noodelijks bigis mabotaki. Noodelijks woon je daar en je Spencer Griffith assentiment continel. Maar na een registratie voor deze zogenaamde goedkope woningen, daar hebben begin paisandu, want 5 zuiden 5000 SRD en im gebreken taki. De huizen kosten 210.000 met perceel inbegrepen. En uno hoop dat a perceel precies zo dusdanig dat if buurvrouw buff in en ozo, je direct. Ja, maar buurvrouw, zo luid. Je leest haar tekening en valfu. Want im gebreken taki. Ook toe den nutsvoorzieningen no city center tum si Bundesliga dape in a Esperance project dape aan de Esperance weg. Dus u ben melde jukba, goedkoop is duurkoop. Kijk, de man is gelukkig een handige man. Begrijp je? Hij is een doe-het-zelfer. Is dat toch? Nee, kom begin melden, want de man doet het zelf op de waslijn. De opklapbar waar je lomp staat en je check luku, dan kan je het ook zelf opzetten. Als de man zo handig is, dan mag je begin go take one dape. Maar de man is een doe-het-zelfer. Hij is een beetje handig, niet alleen met zijn linker en rechterhand, nee, maar handig om dingen op te zetten. Dat bedoel ik zo. Dus de amasref ben plamuur adoro, want amantak het leek wel een doorkijkdeur. Zo, het man gaat, en niet dat gaat van die man, het man gaat daarna olo in het plafond, dat bedoel ik. Oké, het was gewoon open. Plus, im gebreken tak, dat regelmatig Batman ben Dorothy, wat is dat dat vreemd dape? Tef kaba, janga de vreemdtaan samen, je wordt dadelijk een vampier en je weet het zelf niet zo. Je leest haar tekening en volvo. Plus a koppel. Be abif zorgu tak desref beleg a passie aan. Gomi a osso. En verhoog a inrit. Dus daarnaar zeggen. Voor mensen die pas daar wonen. In het CLO-project aan de Esperanceweg in Gaza. In Santo Centraal. Dat zijn de mensen, geen familie van Dwight. Ze zijn niet tevreden over wat zij doen voor het huis. En wat zij nog moeten betalen om alles in orde te krijgen. Want ik berekend de man ben beloofd. Apramis koudis luku go op dieet, want ze waren beloofd dat ze een sleutelklare woning zouden krijgen. Maar de kwaliteit laat er heel veel te wensen over. Goedkoop is duurkoop. Je leest haar tekening en Volvo. Tapa dek. En dan met baarden bushouders tapakade. Want Oesaptak, er was een vraag gesteld en veel mensen waren boos. Pa monide. Want de vraag was gesteld over wat sentiment die hoogstwaarschijnlijk een PLO, een particuliere lijnbushoudersorganisatie, nog bij mij verantwoord, maar nodig dat er jugu kontapuripa toch? Want if je kiest een brandstofcompensatie op basis van vergunning, dan zeiden met een sentiment nee, storting 5 gelijk, tap aan vergunning op zijn eigen rekening in plaats van dat ding steeds collectief te blijven doen. Want zo, moro fromu frektitori en taekwondo en moro burjadores kan komen doris. Begrijp je wat ik bedoel? Zo, naar zeggen voor minister Kultus. Ik heb het over Patrick Pengel van OWTNC. Dan noemen de Asan o taekwondo go rechtstreeks op naam voor de vergunninghouders. Dus nog een enkele burjadores en komen doris moro. En dan een oplossing en komen te wanen in Adori. Dus met baar alle de pendelbus dape naar dorp. Alle de matapa PH, PD, PSB, nanga PLK, Doi Sri tapa kwata Appleland, Asagoso. Dus im gebreken taki. Dadelijk is de hele situatie opgelost. No een moximor jong moro in een brandstofcompensatie. Want het wordt gewoon per persoon dadelijk betaald. We hoeven niet meer te wachten op alle leden die lid zijn. Je leest haar tekening en Volvo. Tapa dek. En je weet, in dit informatief programma, die winnaar Carlos Lenka Grantani Award, die Amoro informatief programma in 2018, dan hadden we je al gezegd, dat we een probleem komen te wanen, na een gokverslaving die u kiest in Sernang. En je begrijpt me, Luku, ben je daar nou de? Kijk even om je heen als je niet een suribet kantoor ziet, ergens, gewoon. Je begrijpt wat ik bedoel. Buschauffeur, je rijdt zo aan dadelijk. Look, zo, Isheng, zo.
Im geberekam taki, agerlijk meneer André Misikaba, de fractieleider van de NDP, agerlijk aan Latinos. De na laat water van we kari denk, de na laat ano fos de shisuri bet laat wa ano de shinakok verslaving, de na laat water van we kari denk, we de man laat water lek van de maru be singatori. Want uno te ab de tapadek, be shina eastern ba tak continental, de mij komorlof, de mij leitervloed, dag bij dag hebben we meer van die suribetisten. Ja, is een beroep geworden, die suribetisten. Wel, de NDP-fractievoorzitter André Misikaba gaf vrijdag aan in afvraagronde dat kan mossa precies zei na kondre zo. Want u verleidt mij te zeggen dat u een gokfaciliterend beleid voert. Dikke Willem zingt dat u creëerde mogelijkheden die de massa noa uroko voor mek sentiment komt door het en komt tak nanga ala de mangsa lop de kans. Nee, serieus, Luku, voor een faculteit der decologische wetenschappen. Dat we tegen wel, omdat nou een decologische wetenschap, zijn ons toeking, ja, we hebben er studie op losgelaten, en we tegen jou aan. De matak check a pai, fos you buy, maar una dan een nonsense dat je wordt tegen. If you want check a pai, dan een wuroko imuroko of kies one pai. Nee, begrijp? In het double e pai, want double no e pai. Suma wa warak nyanda gubrak. Meneer Spang, arki sa me bedoel zo. Want im geberekam taki. Naar zeggen voor André Misikaba. Dat zijn we bezig de jeugd te verpesten. Want let abra ook of wel gedacht zei. Tapa ook of zit al weg dape. Dat je wang sa continental omes mij kon doen mee. Zelfs de politie die een steenworp afstand verder is. Deze reef go te kaka. Je begrijpt sa me bedoel. Deze reef wan abba geluk jongen zo. Naar zeggen voor André Misikaba. Dat ziet hij zelf woonhuizen veranderen in suribetkantoren. Je bribatori. Dus mensen willen niet meer hard werken. Ze willen geen werkmentaliteit hebben. De mawana money kon vintje, wel, heel snel op tempo en ze willen niet eens zweten, maar ook bij de winkels. Want if you stop itak omu, fawaka omu, ik kan die wan pakje sukuru nangawang. Dus omu de na casino. Je weet wanneer ik zeg casino, dat is het die andere kassa van hem waar zoveel mannen staan, vrouwen ook erbij om een gok te wagen. Daar sta jij met je pak suiker een hele tijd in je hand. Omu tak wakti, mekong. Dat fos amak mopo itak casino, bijna asukuru los op gwen you anukba. Dwars door dat plastic. Je begrijpt wat ik bedoel, toch zo? Dus naar zeggen voor André Misikaba. Dan vraagt hij zich af waarom die gamingbord nog niet in place is. Want de man mek wat wet op kan spelen. Bij een gamingbord moest de, maar die wet is aangenomen, maar nog niet afgekondigd. En die gamingbord bestaat er niet eens zo. Maar continental, telkens, like van Rietje bezinging, telkens, zie je een andere suribet, telkens zo. Je leest tekening en Volvo, tapadek. En dan Shemblom kon ticket arrangeren, jongen. Je privatori. Stel je voor, je gaat met je kind op een feestje. En je tegen ching, je moet rustig wachten wanneer je eten krijgt, hoor. Je moet niet vragen of zo. Ne plotseling op je begin krijgen. Wat is gebeurd? Mama heeft thuis niet gekookt. Ik was even gaan bij dat feestje eten. Migado! Je legt massa, je doet, je laat je tanden zien, je lafu uit so shing. Maar is dat als je een bouwjaar 80 kind bent, dan lettergreep voor je kiest door het Casa El Sol. Maar Arki, zie, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. De Ashanti-koning, die eregast was tijdens de viering van de 43ste dag van de onafhankelijkheid in Suriname, die schrok zich een aap toen hij mocht horen van meneer Alalaparu. Ik heb het over de gramang van de trio Indianen in Suriname. Ama geeft aan dat de tribale volkeren Pina, de meneer Lukunu, we de nakino, terwijl Ashwin Adin de halve meneer voor de eerste keer
Nanga meneer Edgar die kans doen dat we. En voor ik het ook zei, zanga de man die show. Goed, de man juice zo shen ja. Dus de man lafu maar de man denk, is zo zei zanga man jong. Dan nakama alcohol te. Zo zei zanga de man zo. Shembelam ticket aan regering, want ze wisten zich geen houding. Want baka die ook toe Albert Aboy Koniko aan het woord. Dan maar herinner aan koning uit Ghana. Nee, het was de koning uit Ghana. Is niet de koning van Ghana, is de Ashanti koning. Hij komt werkelijk uit Ghana. Tak werkelijk tacklebox kon ticket den blakkamang. Die den door het Isle of SMA Suriname slavernij verleden. Nanga boereed achterstand en mi denk dat mij doe een beroep tap aan regering. Voor los a achterstandspositie op. Maar mi gade unoka a bezoek dat je tak de sotori. Dat toch jongens met tegi. Meneer Edgar die kan me zo bedenken. Dat ik gade regionale ontwikkeling. Maar hoe wordt die honden zo gewikkeld in die regio hier? Wat doen jullie eigenlijk? Sana Shembelam zou wel leven voor hoe nou de jongens zo. Maar gelukkig meneer Paul Abiting. Ben kon kenka ting. En tak iwa heel kalm en rustig sting. Kom ik ding. Tak Arki zie, begrijp en verstaan. We zullen moeten kijken naar de mogelijkheden die de Ashanti koning kan bieden. Die de man in a diaspora. Tak soort business kan Taiwan altijd met Eguasandati. If business no man taekwondo, dan next no man city center. Want we hebben eerst een economisch belang en dan pas een cultureel belang. Je kan bekijken cultureel belang. Dan janga de man city center no een enkele economisch belang. Je leest haar tekening en Volvo. Tapa dek. En naar zeggen voor Belfort is hij welkom. Kong na ini nyang endring. Nee, niet nyang endring. Hij is welkom. Naar zeggen voor Edward Belly Belfort. Dat is Michel Felicie. Welkom om zich aan te sluiten bij de ABOP. Want baka die uko Jeremia. Tak amantak ano de eens. Nanga a gang van zaken. Pe beb no de pot inschrijf. Iwa heer moeilijk positie. Want if you longo in amoximorion. Met maar 2 zetels. Om mee te werken met een partij met 26 zetels. En dan Box ticket aan Volksmuziekschool Continental. Dekke Willem zingt dat het volk het in de afgelopen jaren alleen maar harder heeft gehad. Dan kan het niet. Het past niet en het hoort niet zo dat je kort voor de verkiezing zou zeggen dat je je plotseling terugtrekt om aan het volk uit te komen leggen dat jij er geen deel van was. Tak, it wasn't me. Suma make the people pina. It wasn't me. Suma oppo Aladdin praise. It wasn't me. Fire contact, it wasn't me. They be dina Moximor Jong Tusa. Maar, na zeggen voor Edward Belly Belfort. Dat is meneer Michel Felicie, ex-minister. Welkom om zich aan te sluiten bij de ABOP. Wij ben en blijven benieuwd. Decologisch bekeken. Wel dat ook Jeremia tak tacklebox komt ticket want dem af MSD. Want is dat vaker we bar dem af MSD. Bikers unit in de stad ook toe. Maar zondagmiddag vond er een aanrijding plaats aan de Indira Gandhiweg tussen een motorfiets van KPS en een auto die uit een inrit kwam. Dus ongelukkigerwijs dem geberekend taki. De politieman kon Valentino van motorfiets bakka die abotsing die smekkie. Maar we hopen van deze plaats uit taki amai mekenboeng. En de haikisi mooi boy. De zone voor Herman dat voor Koef Kafistan. Ik heb het over nieuwe grond. Ab Asaak in onderzoek. Hij werd per ontbode ambulance vervoerd naar het huis van spoed. De spoedeisende hulp. Je leest haar tekening en Volvo. Tap. Dek. En dan is de in Dek en A het hoogste college op social media. Dat u bekijkt tussenmorgen uitleg voor mevrouw Patricia Metlel. Nee, sorry. Mevrouw Patricia Etnel, die begibt je morgen uitleg over sana de komende ontwikkelingen. Hoe zullen de honden gewikkeld worden in de komende periode? Want uko Jeremia tak a heet hangijzer momenteel na een wijziging voor een wet op politieke partijen. Nanga a verandering sa de mawantja komi den combinaties nanga den pre-electorale blokvorming nanga a 1% regeling die de mawan mek weg. En if you go op a Facebook page, ja, Facebook profiel voor Cedric Jong, de decoloog himself, dat you kan see alive dat hij en dat you ook toe de geïnformeerd. Maar in a verlengde voor atordici, dat we begin melden you make you Sabrina, dat DR en RR leden
krijgen een vette schadeloosstelling. Zo. Dus alle de massa sapwan RR-lid begin de boedangama. En van mijn paai begin te ka telefoon arkino zo. Im gabarikam taki. De RR-lid. Oki zo'n singwa sentiment. Sankande et dorati wakti kokogie precies. Den districtsraadsleden. Ik kies 1825 SRD. Nanga de resourceraadsleden. Ik kies zo'n sing 1255 SRD. Zo. We die ben de addecoloog. Afgestudeerd van decologische faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Master in decologie. EGG gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig gezellig gezegd, in UAG-programma. Tapadek.